Hele goede avond van allemaal. Vanavond hebben we een speciale gast. Het gaat omtrent de herstelschandaal in de gemeente Drechtstede omtrent de brede ondersteuning. We hebben vandaag iemand te gast, anoniem, want we willen natuurlijk de privacy bewaken, maar we willen ook de ervaringen horen. En dit is een van de 42 personen die ik persoonlijk heb gesproken, die graag naar voren wil komen om anderen wegwijs te maken hoe er gehandeld zou moeten worden en welke ontwikkelingen er de afgelopen 3 weken zijn geweest na ruim een jaar gewacht te moeten hebben en heel veel ongemakkelijke dingen te hebben ervaren. Ja? Welkom, dankjewel dat je hier bent. Voordat wij de diepte ingaan is het natuurlijk belangrijk dat wij met elkaar bespreken, of althans dat je met ons kan delen, hoe je in eerste instantie erachter bent gekomen dat je een gedupeerde bent geweest van de gemeenteschandaal. Goedenavond, bedankt voor de uitnodiging, zodat ik mijn verhaal vanavond hier kan doen. Zodat ik ook andere gedupeerde ouders, hoe zal ik het noemen, gedupeerde Drechtstede ouders hiermee kan helpen om hun klachten in te dienen via de officiële weg. Ja. Hoe het allemaal bij mij begon. Mijn kinderen zaten op de kinderopvang hier in Dordrecht. En eind van het jaar wordt er altijd gevraagd naar een jaaropgave door de Belastingdienst. Deze heb ik opgevraagd bij de kinderopvang. Deze kreeg ik niet. Ik was onschuldig. Het geld van de kinderopvangtoeslag gaat rechtstreeks naar de kinderopvang. Maar ik was alsnog schuldig, ondanks dat ik mijn ouderbijdrage betaalde. Zodat mijn kinderen alsnog op de kinderopvang kon blijven, want ze werden gedreigd natuurlijk er vanaf gehaald te worden. Trof ik een regeling met ze. En omdat ik de regeling had, wouden ze geen jaaropgave geven. Ik moest eerst alles betalen en dan pas zou ik een jaaropgave krijgen. Ik heb diverse brieven gestuurd naar de Belastingdienst. Ik heb ze gebeld. Toen de tijd kon je persoonlijk langs gaan. Ook dan werd ik eigenlijk niet gehoord of geholpen en kreeg ik een factuur van alle kinderen dat ik terug moest betalen aan de Belastingdienst van 3 jaar lang. Eigenlijk wat je nu met ons deelt is, je hebt al die tijd een regeling gehad. Hè? Het geld van de kinderopvang, dat ging rechtstreeks naar van de Belastingdienst ging rechtstreeks naar de kinderopvang. Je betaalde je eigen bijdrage. En ja, dat geeft niks, kan gebeuren. Het kan gebeuren. Maar goed, je betaalde je eigen bijdrage apart. De opvang die heeft je gezegd dat er een schuld was. Je kreeg dus te horen dat je geen jaaropgave kon opvragen, mits je een regeling trof en dat geheel hebt afbetaald. Maar oké, dat op zichzelf al is heel vreemd. Ja, maar we willen even doorgaan, want we weten dat er heel veel dingen zijn geweest wat niet kloppen en wat niet helemaal oké is. Maar het moment dat je dat hebt gedaan, wat is er toen verder gebeurd? Ja, dat klopt inderdaad. Ik kon geen jaaropgave leveren bij de Belastingdienst, waardoor de Belastingdienst mij van die jaren het geld terugvroeg van compleet het gehele jaar. Dus het ging niet om 1 maand, het ging niet om 2 maanden, gewoon geheel het jaar, bijvoorbeeld 2011, 2009. En de schulden liepen maar op. En wou wel graag mijn
scheiding afmaken. Wat we toen hadden besloten, ja, het is niet juist, maar hadden we de opvang aangevraagd via mijn partner, om de kinderen toch nog naar voorschoolse en naschoolse opvang te kunnen laten gaan. Maar ook daar ging het mis, ondanks dat al het geld van de Belastingdienst bij de kinderopvang werd gestort. We hadden de kinderen weggehaald bij dit specifieke kinderopvang, hebben het bij een andere geplaatst. Maar zelfs dan hadden wij niet het geld om de ouderbijdrage te kunnen betalen. Dus hebben we de kinderen helemaal eraf gehaald. Ik ben toen de tijd gestopt met mijn studie. Zodat mijn kind ook gewoon kind kon zijn. Want we hadden hem dan de opdracht opgegeven om op te passen, de kinderen naar school mee te nemen en weer terug een deel ervan. Maar ja, je ziet het ook dat het aan een kind vreet. Het is logisch, want het kind die denkt ook ineens van, hé, wacht eens even, hè? Ik kan ook niet meer doen wat ik wil doen. Maar los van dat, jullie hebben dus zelfs geprobeerd om het te doen op de naam van je partner, maar uiteindelijk bleek dat ook niet te kloppen. Jullie zijn op de fraudelijst terechtgekomen. Nou, het hele proces is begonnen. We hebben elkaar natuurlijk vooraf ook gesproken. Er is een advocaat ingeschakeld. Gelukkig hebben jullie een goeie die het uit handen neemt en jullie op de hoogte stelt van de gang van zaken. Dus dat is heel mooi. Maar waar we dus vanavond hiervoor zijn, is natuurlijk het stukje de brede ondersteuning. Voor de kijkers thuis, waarom wij deze live doen, is niet alleen om de rest van gemeente Drechtstede op de hoogte te brengen, maar ook om uit te leggen van hoe we hier vandaag aan de dag bij deze live uit zijn gekomen. Ik met mijn goed gedrag samen met mijn team, die zijn bezig rebuild te presenteren bij diverse gemeentes. En zo heb ik iemand aangesproken. En echt waar, ik geloof niet in toeval, maar ik moet het toeval noemen. Heb ik een projectleidster aangesproken en schriftelijk. En de dag daarna kreeg ik zoveel meldingen op me af. Ook via mijn partners en andere teamgenoten binnen ons team. Die met verhalen kwamen waardoor ik een video heb geüpload. En heb gevraagd van, jongens, wat is er aan de hand? We wisten al dat het een en ander niet pluis was, want er zijn krantenartikelen geweest. En nou ja, in ieder geval die video die is niet eens viraal gegaan, maar heeft heel veel geluid gemaakt. En de volgende dag kwam ik erachter dat deze projectleidster me geheel heeft geblokkeerd zonder überhaupt een antwoord te kunnen geven. Dankzij die video ben ik dus bij jou en je partner terechtgekomen en bij 42 andere mensen. En een aantal klokkenluiders, moet ik heel eerlijk zijn. En het is gewoon bijzonder en abnormaal wat ik allemaal binnen heb gekregen. Dus nogmaals, ik ben heel blij dat je hier vanavond bent. Maar het moment dat je hebt aangemeld was vorig jaar. Vertel ons hoe dat is gegaan, alsjeblieft. In eerste instantie liep dat goed. Ik had via een link online aangemeld. Binnen een week werd ik gebeld. Ik ben jouw contactpersoon. Kan je op intakegesprek komen? De intake is gebeurd. Daarna komen ze met z'n tweeën op huisbezoek. En dan komen ze kijken van wat is er allemaal nodig. In principe ben ik via instanties daar terecht gekomen. Omdat het ging gewoon even niet vanwege kinderen met beperkingen. En de weg naar de hulpvraag van
wie mij allemaal kan helpen. Want één kind zat thuis, die zat niet op school. Dus vandaar ben ik daar terechtgekomen. Contactpersoon is samen met een collega thuis geweest. Heeft aantekeningen gemaakt van wat er allemaal volgens hun nodig is in huis. Eigenlijk meer dan ik had verwacht. Ons huis ziet er echt niet uit hoor, maar daar niet alleen van. Op basis daarvan zouden ze teruggaan naar de kantoor om het te gaan overleggen met hun projectleider. Eigenlijk vertel je ons nu, hè, jullie hebben 5 kinderen, 1 daarvan heeft een beperking, die moest thuis blijven door heel de mikmak. Er zijn 2 mensen thuisgekomen over de vloer, 2 kinderen met een beperking, excuses. Er zijn 2 medewerkers over de vloer gekomen, maar in eerste instantie was de focus dus om te kijken wat aan huishoudelijke zaken, materialen, inboedel eigenlijk, wat er nodig was. En ze gingen dit dus terugkoppelen met een projectleider. Begrijp ik dat goed? Ja, dat klopt. Dit gingen ze met de projectleider overleggen. Dat hoort via de procedure, zoals ik toen het tijd begreep. Gelijk kort daarna kreeg ik een mail dat het allemaal goedgekeurd was en dat ik alles wat ze toegekend hadden moest gaan uitkiezen. Ik moest alles gaan uitkiezen. Nou, geloof mij, het is niet 2 minuten werk. Er gaat echt uren overheen. Dat was uiteindelijk gelukt. Ik heb alles toegestuurd. Wat blijkt dus, wat achteraf werd verteld, het moet via een proforma factuur. Klopt. 9 van de 10 keer. Wat niet makkelijk is, maar niet alle bedrijven werken met proforma factuur, omdat het een kleinschalig bedrijfje is of et cetera. Over zijn bedrijven die werken weer met externe bedrijven, waardoor dit niet mogelijk is. Heb ik toen de tijd aangegeven, heeft de contactpersoon een deel geld gestort. Moest ik wel een bankpasje, een foto van een bankpasje sturen. Dus per product storten ze dan geld. Bij de ene keer mocht het wel. Ik moet dan wel bewijzen dat ik het gekocht heb. En bij de andere keer mocht het niet. Moest het een proforma factuur zijn. En bij de andere keer bestellen hun het zelf. En dan wordt het geleverd bij mij thuis. Oké. Alleen mijn contactpersoon werd ziek. Ze was eerst afwezig vanwege vakantie. Toen werd ze ziek. En ze is eigenlijk nooit meer teruggekeerd. Ben ik regelmatig persoonlijk langs gegaan, gebeld. Van ja, als mijn contactpersoon er niet meer is, wie is dan mijn nieuwe contactpersoon? Ja, logisch. Toevallig liep haar collega langs die ook op huisbezoek was geweest. En die zei van, kom, ik ga jou dan helpen. Dus ik ben met haar verder gegaan. Alleen, die was ook weg. Daarna kort erna. Dat is wel een beetje vreemd, want je hebt dus eigenlijk niks meer gehoord van je contactpersonen daarna. Maar goed, voordat we daarop ingaan, lang verhaal kort. Je hebt 2 mensen over de vloer gekregen. Je had eigenlijk wel goed contact met ze. Je contactpersoon, ziek geworden uiteindelijk, weggegaan, nieuwe gehad. Dat was ook op een bijzondere manier, is diegene weggevallen.
ja, is wel een beetje gek eigenlijk dat dat op die manier gaat. Want normaliter krijg je een e-mail van hé mevrouw, het een en ander is voorgevallen of het is niet meer mogelijk geweest of meneer, het kan gewoon even niet. U krijgt een nieuwe contactpersoon, we nemen contact met u op. Zo moeten jullie wel op de hoogte stellen van, hé jongens, we kunnen nu even niks doen. Maar dat is allemaal niet gebeurd. Vind ik heel jammer. Maar na die periode, wat is daarna gebeurd? Wat de 2 contactpersonen wel hebben kunnen regelen via de gemeente Drechtstede, is dat ik gekoppeld werd aan een aannemer. Die aannemer komt ook op huisbezoek. En die zegt wat hij wel kan en wat hij niet kan. Schrijft hij allemaal op en hij stuurt zijn offerte op bij de gemeente en die keurt het goed. Op het moment dat het wordt goedgekeurd, komt hij klussen bij jou thuis, bij ons in dit geval. Ja. Hij is begonnen, laminaat werd weggehaald, de muren werden zogenaamd gedaan. Ik denk dat de verf die geverfd werd, dat de 11-jarige dit ook zelf kon doen. Zo slecht was het gedaan. En hij is nooit meer teruggekomen. Hij heeft halve laminaatwerk neergelegd. Is niet meer teruggekomen. Maar hij heeft wel de vol betaald gekregen en hij is onbereikbaar. Ik ben heel blij dat je het hebt over deze onderaannemer die vanuit de gemeente dan aangesteld is om bij jullie thuis te komen. Jullie zijn niet de enige, nogmaals, van de 42 man die ik gesproken heb. Die zijn ook allemaal gekoppeld geweest met deze onderaannemer en die vertellen eigenlijk hetzelfde. Er werd werk verricht, grof geld voor betaald. Een aantal zijn erachter gekomen hoeveel geld er daadwerkelijk werd betaald, maar ondertussen is inderdaad laminaat halverwege gebleven, de muren niet goed gedaan, gereedschappen die zijn achtergebleven en meneer is nergens te bekennen. Maar ook hebben we dankzij het minuscule onderzoek achter de schermen kunnen zien dat het moment dat meneer opdrachten vanuit de gemeente heeft gekregen, dat hij zijn bedrijf heeft omgezet naar een BV. Ik weet niet of jij daarvan op de hoogte bent, maar dat is wel wat wij weten, dat geeft niet. Maar dat is natuurlijk een raar verhaal. Maar we moeten even de diepgang ingaan. Want jij zelf weet ook dat bepaalde dingen heel erg opvallend waren. Ja? En ik vind het belangrijk om dit soort dingen te benoemen. Ik weet natuurlijk net iets meer. Maar vanuit jouw ervaring, misschien dat de rest, althans ik heb veel al gesproken, maar los van hun zijn er nog veel meer mensen die hier herkenningspunten in kunnen vinden, waardoor ze die doorslag nemen om op te stappen en te gaan voor hun rechten. Ja, dit klopt. En ik ben even later dacht ik van, hé, ik kan toch niet de enige zijn waar hij zijn werk niet afmaakt. Want hij heeft mijn huis eigenlijk erger achtergelaten dan dat het was. Op social media ben ik in groepen terechtgekomen. WhatsApp ben ik ook in groepen terechtgekomen. En later blijkt dus dat hij dit niet alleen bij mij heeft gedaan, maar ook bij andere gedupeerde ouders. Bij sommige gedupeerde ouders heeft hij zelfs geld geïnd en is nooit geweest. Bij anderen heeft hij zijn werk gedaan en heeft hij heel veel troep achtergelaten. Kwam ik er zo dus achter door deze social media en de gedupeerde ouders die erover gingen klagen. Ja. Ja, zodat jullie me niet verkeerd begrijpen, hij heeft niet bij de ouders geld gehaald, maar bij de gemeente. Dus de gemeente betaalt zijn offertes uit.
Maar hij komt nooit meer terecht bij die ouders om zijn klusjes te verrichten. Waar hij ook, wat hij dus ook deed. En dat heeft hij bij ons dus ook gedaan. Hij krijgt hij dient een offerte in, krijgt ervoor betaald. Maar op het moment dat hij bij jou thuis komt om de klusjes te verrichten, geeft hij aan: oh, maar de gemeente heeft deze afgekeurd. De gemeente heeft deze afgekeurd. En de gemeente heeft deze ook afgekeurd. Dus dat doet hij veel minder dan waar hij eigenlijk voor betaald is. Dus eigenlijk heeft deze man gewoon gefraudeerd. Daar komt het er gewoon op neer. En weet je, ik schrik niet meer van dit verhaal, want ik heb zoveel mannen gesproken die hetzelfde hebben meegemaakt. En het is nog steeds wel naar. En ongeacht de mensen nu wel hun klachten indienen, is het nog steeds niet allemaal, want heel veel zitten met schaamte. Ik hoop echt dat wanneer mensen jouw verhaal horen, dat die schaamte nu even loskomt, dat ze zien van hé, ik ben niet de enige. Want ze zijn wel bezig om de boel op te schonen daar. Maar goed, ga vooral door met je verhaal. Want los van dat stukje, want toen moest je gaan pleiten dat jouw huis er nu niet uitziet, omdat je verwacht had dat de onderaannemer je eindelijk een nieuwe vloer kan geven, wat jullie al die jaren niet hebben kunnen doen. En de muren en al dat soort dingen. Maar wat was het vervolg daarvan? Het vervolg daarvan is, je stuurt hem berichten, hij reageert er niet op. Contactpersonen waren er niet meer, dus dan ga je weer aan de bel trekken. Je belt, je gaat persoonlijk langs. Het gebeurt gewoon niet. Als je mailt, dan wordt er gezegd: neem contact op met die. En dan mail je die persoon, dan blijkt die persoon er ook niet meer te zijn. Op een gegeven moment krijg je een nieuwe contactpersoon. En op het moment dat je een contact opneemt met die contactpersoon via de mail, omdat je dat hebt gekregen van de receptioniste, blijkt hij daarna ook weer ziek te zijn en in het ziekenhuis te liggen. Dus zo blijf je eigenlijk aan de gang. En de laatste keer dat ik daar was, werd er gezegd van ja, stuur maar foto's door de projectleider. Eigenlijk, je had geen contactpersoon, je werd van het kastje naar de muur gestuurd. En toen heeft de projectleider van de gemeente besloten dat jij dus via haar dan de bewijsstukken aan de hand van foto's moest insturen. Nee, ze wou... Dus de laatste keer dat ik daar was, zat ik daar en de receptioniste, telefoniste, die is mij aan het helpen. Die probeert iemand te bereiken van het brede hulpteam binnen de gemeente. Ze krijgt de projectleider aan de telefoon, legt mijn casus uit. En waarop de projectleider antwoordt aan haar, terwijl ik daar zit, laat haar maar foto's inleveren, sturen. Terwijl ik geen e-mail van jou heb, ik heb geen telefoonnummer van jou. En ze hing op. En ik zei toen tegen de receptioniste van, ja, maar naar wie moet ik ze opsturen, aan wie moet ik ze inleveren? Toen zei ze, ja, aan de projectleider, maar je mag het ook bij mij inleveren, dus zorg ik dat het wel bij haar komt. Ik zeg, wat voor nut heeft het eigenlijk om foto's te gaan inleveren, terwijl ik dit allemaal al een keer heb gedaan? Open mijn dossier en dan zie je die foto's vanzelf wel. Waarom zou ik het weer opnieuw moeten gaan doen? Dus eigenlijk in die periode Ben ik weggegaan eigenlijk. Want ik ben niet geholpen.
Dus eigenlijk in die periode heb je al meerdere malen de bewijsstukken opgestuurd. En nu dat je dus persoonlijk daar naartoe bent gegaan, wordt je weer gevraagd om foto's in te sturen. Het klinkt als de Belastingdienst all over again, waar we allemaal gewoon 80 keer onze bewijsstukken moeten insturen voordat we geholpen worden. Ik kan me voorstellen dat het heel erg vermoeiend is. En ondertussen moet je 5 kinderen verzorgen. Inmiddels ex-partner, want dat is ook in de tussentijd gebeurd, maar jullie hebben gelukkig goed contact, dus dat is fijn. It's a lot. En je huis is niet af. Een opgeruimd huis is een opgeruimd brein, hè? Dat is wat ze zeggen. Dus ja, ik kan me voorstellen dat het stressvol is. Maar wat is daarna gebeurd? Na dat gesprek dat die receptioniste de projectleidster aan de lijn had en die je dus nogmaals heeft gevraagd voor bewijsstukken. Wat is daarna eigenlijk gebeurd? Nou, heel interessant is, we werden opgebeld dat ons dossier niet bestaat. Dat we een nieuwe dossier moeten gaan openen, een nieuwe intake, een nieuw huisbezoek. Intake was op dat moment niet mogelijk. Dus zijn ze wel op huisbezoek geweest. Een man en een vrouw. En om eerlijk te zeggen, die waren letterlijk 2 minuten binnen. Die waren letterlijk 2 minuten binnen. Die hebben gezien eigenlijk hoe het allemaal achter is gelaten en hoe wij het zelf proberen om op te knappen, bewoonbaar te maken, laat me het zo zeggen. Maar die waren binnen 2 minuten weg. En voordat ze weggingen, zeiden ze dat ze een bevestigingsmail zouden sturen. En ja, ik wacht eigenlijk nog steeds daarop. Wauw. Wauw. Even een korte samenvatting. In eerste instantie heb je geld gekregen van de gemeente, gedeeltelijk. Maar er werd gevraagd voor een proforma nota zoals overal gedaan wordt. Moeilijk, moeilijk, moeilijk. Contactpersonen vallen weg. Je krijgt een onderaannemer die zijn werk niet deed. Nou, daar heen en weer mee bezig geweest. En dit is allemaal gebeurd in een periode van een jaar plus. En nu vertellen ze je, krijg je 2 nieuwe contactpersonen, die 2 minuten zijn geweest, bij wijze van spreken, ze zijn niet lang gebleven, en ze zouden een bevestigingsmail sturen. Dus eigenlijk heb je geen inhoud gekregen. En tot de dag van vandaag, wat een jaar plus verder is, heb je geen enkel contact gehad van deze contactpersonen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dus tot heden heb ik helemaal niks meer van ze vernomen. En omdat hun naam zo moeilijk uitspreekbaar is, zal ze ook alles op de mail zetten. Voornaam, achternaam, etc. Zodat je wist wie bij jou thuis was geweest. Alleen, ik weet het niet, want die is nooit geweest. Ik kan ze aanwijzen als ik ze zie. Ik kan zeggen van de een 100% en van de ander twijfel ik welk land die ongeveer uitkomt. Maar ik kan ze aanwijzen als ik ze zie. Maar we hebben nooit meer wat van ze vernomen. Het is heel jammer om dit te horen, want zelf ben ik ook hulpverlener, dienstverlener. En ja, we willen wel dat ons werk goed gedaan wordt, onze klanten tegemoet komen. Maar dit is niet de manier. Maar goed, jullie waren niet op de hoogte dat een paar interne zaken gewoon niet op orde waren, want dat was eigenlijk het grootste probleem. Fast forward naar wat er daarna is gebeurd. Hoe heb je het opgepakt en wat is er daarna gebeurd?
trouwens, wat ik helemaal vergeten ben, wat nu ook weer naar boven komt, is, er zijn spullen goedgekeurd. Deze zijn geleverd door de leverancier. En een paar weken later neemt de leverancier weer contact met mij op. Van wanneer ga je de betaling verrichten. Dus dit betekent dat de gemeente de factuur niet of nooit heeft betaald. Dus waar ik ook weer achterna moest gaan. Want ik heb de spullen wel geleverd gekregen, maar de spullen waren niet betaald door de gemeente. Het is eigenlijk best vervelend, want dan moet je weer achter je eigen zaakjes aangaan. En weer dingetjes aanleveren. En nogmaals, we weten dat het binnen de gemeente Drechtstede een tijdje niet goed is gegaan. Er zijn krantenartikelen geweest daarover. Maar in een plusjaar zou je wel denken dat het een en ander verbeterd is. En los van dat stukje. Is jullie überhaupt verteld waarbij jullie ondersteuning mogen vragen? Want wat mij opvalt is, iedereen wordt blij gemaakt met mooie interieur, nieuwe inrichting in het huis. Maar that's it. Zijn jullie bekend? Is jullie verteld vanuit de gemeente dat jullie recht hebben op ondersteuning op de 5 leefgebieden? Dit is niet bekend. Het rare ervan is, dit is mij nooit verteld. Ik hoor en lees later ook in groepen op Facebook dat er een plan van aanpak moet zijn. Die is er bij meerdere niet. Ik heb in ieder geval nergens ooit een handtekening moeten zetten of documenten moeten lezen. Ik heb wel daarna gevraagd om hulp te krijgen, niet alleen qua interieur, maar ook met een psycholoog, testjes voor de kinderen met beperking, etc. Alleen, ja, we zijn plus jaren verder en geen gehoor. Dat vind ik heel jammer en heel sneu om te horen. Ik krijg soms mensen die dan zeggen van ja, maar lezen ze de informatie niet die er dan wordt gedeeld en het nieuws en weet ik wat allemaal. Mensen zijn het gewoon zat. Die willen gewoon iemand hebben die zegt van hé, luister, ik ben al jaren bezig. Geef ons gewoon de juiste sturing en op hetgeen waar we recht op hebben. Want je hebt recht op een psycholoog. Want een van die 5 leefgebieden bijvoorbeeld is zorg. Als jij een traumatherapeut nodig hebt of whatever, iets in die richting, dan mag je daarvoor vragen. Want het gaat uiteindelijk om jouw herstel. Dat is wat de gemeente voor jou kan betekenen. Dus alles wat binnen die 5 leefgebieden zit, wat wonen en oh god, het stukje wonen denken mensen vaak, de gemeente regelt de huisvormen. Nee, daar valt dus die onderhoudskosten onder. Maar inderdaad, soms een urgentie, want het ligt eraan, elke casus is anders. Het is bij mensen voorgekomen dat ze een andere woning hebben gekregen. Maar laten we eerlijk zijn, de huizenmarkt is gewoon bagger. Ja? Maar je hebt een stukje wonen, je hebt zorg, je hebt financiën, je hebt een stukje participatie. En daaronder valt opleiding, onderneming en werk. Hè? En dan heb je de 5e... Ik ben het even kwijt. Ik noem de ding elke keer op. Maar nu, ik weet niet waarom het niet naar boven komt. Maar in ieder geval, op deze 5 leefgebieden mag jij ondersteuning vragen. En het is jou, je ex-partner, de mensen om je heen. Niemand was hiervan op de hoogte. En hoe nu verder? Hoe nu verder? Fast forward als we gaan naar de afgelopen 3 weken. Wat is daarbij gebeurd? Toen zag ik jouw filmpje op TikTok. Heb ik jou benaderd
En heb je mij eigenlijk aangemoedigd om een klacht te dienen via de officiële weg. En ik moet zeggen dat ik me in de afgelopen 3 weken meer gehoord voel. En dat er meer hulp is gekomen dan de afgelopen jaar. Fijn. Dus er staan weer nieuwe afspraken. Dus die afspraken zijn nog niet geweest. Dus ik ben benieuwd van hoe het allemaal gaat lopen. Maar in die jaartijd, vergeleken met deze 3 weken, heb ik meer contact gehad met de gemeente dan de afgelopen jaar. Dat is toch erg? Wederzijds interactief. Het is toch erg, jongens. Het is te gek voor woorden, maar ik ben blij dat de ervaring die je nu hebt, ongeacht dat het nog niet helemaal is zoals het zou moeten lopen, maar dat zelfs het contact wat er nu is geweest veel positiever is. Ik wil wel het een en ander hier aan toevoegen. Ik heb natuurlijk in mijn video's gedeeld wat er is gebeurd, waarom ik Drechtstede zo eigenlijk vast heb gehouden. Ik ben gewoon allergisch voor onrecht. Dat is gewoon hetgeen. Maar wat er in Drechtstede gebeurde, kijk, jouw verhaal is dan intens, maar niet intens zoals anderen. Maar die durfden niet te spreken. Wat ik jammer vind, maar waar ik begrip voor heb. Maar de directeur, die voorheen op zijn troon zat, die zit daar niet meer. Er is nu een waarnemende directeur die de boel oppakt. Ik heb via te horen gekregen dat dit echt een man is die dingen aanpakt. En toen ik hem aan de lijn had, zei hij ook van, ik ben pas een korte 2 weken bezig. En mensen moeten via de officiële weg hun klachten indienen. Als ze het zelfs via jou willen insturen, doe het. Maar hoe hij zei van, jullie moeten die klacht via de officiële weg sturen. Ik wist natuurlijk van gesprekken daarvoor. Niet met de directeur, maar dat er werd benoemd dat er maar 1 officiële klacht was ingediend. Ongeacht er wel meer klachten waren, maar die werden dan via de e-mail doorgestuurd naar hun contactpersonen direct, maar niet via de officiële weg. Ik hoop dat aan de hand van deze interview dat de rest ook gemotiveerd raakt om toch die kleine moeite te doen om het te doen, omdat er nu achter de schermen heel veel gedaan wordt. Heb jij van anderen ook gehoord dat ze misschien ook al contact hebben gehad? Of zitten ze nog steeds in de ellende? Of hebben ze nog geen contact? Wat is het een en ander wat je me daarover zou kunnen vertellen? Ik weet van anderen dat ze ook gebeld zijn. Maar ja, sommigen zitten, je wordt onverwacht gebeld. Je wordt niet aangekondigd. Wordt niet aangekondigd dat ze je gaan bellen. Dus een aantal zijn gebeld, maar die zaten natuurlijk op werk of waren aan het rijden. Dus je merkt wel dat ze bezig zijn. En alles weer aan het oppakken zijn, zeg maar. Ja. Dus er zijn een x-aantal mensen gebeld en benaderd door de klacht die ze hebben ingediend via de officiële weg. Fijn. Heel fijn dat er mensen zijn die dit hebben gedaan. Maar ja, het is niet voor niks dat wij deze interview vandaag aan de dag doen met elkaar. Want wij weten, althans ik en mijn team, die zijn natuurlijk keihard bezig op de achtergrond. En het is gek, want mensen durven me wel te benaderen. Ik heb dus een hele groep gehad die me heeft benaderd. Die bereid waren en mij toestemming hebben gegeven om deze informatie te delen. En het moment dat ik zei van jongens, oké, ik ga nu doen, was het handrem. Iedereen heeft zich teruggetrokken en de belangrijkste, ik noem ze de klokkenluiders, want hun kwamen echt met dingen waarvan ik dacht van wauw. Maar het moment dat wij dit gaan insturen, gaan minimaal 2 mensen vastzitten. Zo ernstig. Van de een heb ik niks meer gehoord. En ik heb zoiets van, ik wil mijn mensen, ik wil dat vertrouwen houden. Hè? Kijk, hadden ze 14 dagen later gereageerd, kon ik die gegevens gewoon gebruiken. Maar zelfs die
Daar wou ik geen gebruik van maken. Het moment dat ze die angst voelden van, oh shit, het wordt nu echt de real deal. En dat ze zich terugtrokken, moest ik ook alles vernietigen. Dus voor de mensen die echt dingen hebben ervaren wat gewoon niet kan. Nogmaals, dit is een verhaal van één van de mensen. Hij is best wel, hoe na het ook is. Het is niet één van de extreemste, maar extreem genoeg om jouw stress te bezorgen. Vooral wanneer je zoveel kinderen hebt om voor te zorgen. Zijn er misschien nog dingen die je wilt delen, wat anderen misschien niet weten, of wat nu ineens naar boven komt, waarvan je denkt van, hé, dit is wel belangrijk om mee te geven aan de mensen? Sorry. Nee, dat heb ik niet. Maar wat ik wel wil meegeven is, ik zit nu hier en het betekent al heel veel voor mij. Ja, uiteraard. Maar wat ik ze wel wil meegeven is, jij hebt mij gemotiveerd om mijn klachten in te dienen via de officiële weg. En nu wil ik jullie, de luisteraars, degenen die kijken, motiveren om ook via die weg hun klacht in te dienen, zodat ook hun gehoord worden. Ik voel mij op dit moment gehoord, maar de bewijzen daarvan moeten nog komen. Ik voel me nu gehoord, maar het is de acties worden die ook gedaan. Komen ze hun woorden na. Ja, terecht. Dus het is nu dat ze het moeten bewijzen, maar tot nu toe, de afgelopen 2 weken, voel ik me gehoord. Ja. Heel fijn om dit te horen. Want dat al biedt heel veel rust. Dus ik wil je bedanken dat je het lef hebt gehad. Want dit had je voorheen nog nooit gedaan. Maar dat je dat wel doet. En dat het gaat helpen om anderen ook de moed te geven inderdaad van, jullie zijn niet alleen. Je zit hier vandaag. En het is tijd om gewoon te werken aan herstel. Maar we moeten allemaal gehoord worden. Dus dat is super fijn. Voor de kijkers, dank jullie wel. We zullen jullie welbevindingen in de comments allemaal meenemen. Stay tuned voor de eerstvolgende live editie die gaat komen. Jullie worden daarvan op de hoogte gesteld. En ik wens jullie een hele fijne avond. Bedankt. En jullie ook bedankt. Doeg! Bedankt voor jullie aanwezigheid vanavond en we zien jullie weer zeer snel.